Willem van der Veen, jij bent trouwd met een zus van Marianne, de jongste zus. Je weet eigenlijk nog wat wat. Kun je mij vertellen, hoe leef je hem na die rechtszaak daar? Nou, dat is heel moeilijk. Wij leven op het moment in een emotionele chaos. Alles van 14 jaar lang, dat komt al weer boven. Nou ja, mijn ben hebben het altijd de laatste dagen over Marianne. En ja, mijn vrouw is eigenlijk heel emotioneel naar het onzien. Dan krijgen we eindelijk te jaren waarom Marianne om het leven kwam is. Wat voor beelden komen bij je naar boven de laatste weken? Ja, vooral dromen. Ik bedoel, in de sleep, ja, je sliept onrustig en dan komt alles bij boven van die 14 jaar waarom. Ik bedoel, maar hoe Marianne vong is en die eerste weken, daar weet je haast al niks meer van. Maar toch, denk je daarom waarom. En wat de laatste weken ik wel, we hebben wel zo harde herinneringen aan Marianne, dat komt zo stadig gewoon ook weer boven. En wat is dan de belangrijkste herinnering? Nou, hoe... we hebben zelf ook een puberdochters en hoe mooi had ze weer en hoe mooi het ze puberen en een leven lustige meid. En ja, dat er niet een ophouden kan, daar ken je haast net bij. We zeiden niet correct, wij hebben vragen. Wat is je belangrijkste vraag? Nou ja, het waarom. Waarom moest Marianne dit ook komen? En dan de manier waarop ik, dat is zo moeilijk te aanvaarden. Dat is zo moeilijk te begrijpen en daar willen we graag antwoord op hebben. En ik hoop dat we daar aankomende toonje een antwoord op krijgen. Hij had zijn, hij wil net voor de pers praten. Nou, dan hoop ik dat er toch wel in een recht zal praten. Nou, want dat had er onjong dat er dat doen zal. En ik zou het hartstikke mooi vinden dat wij het wierenverhaal echt voor het mem te jaren krijgen. Want? Nou ja, dan kun je het misschien... ja, je kent net iets een plakje aan, maar dan kunnen we mijn man en de mensen in de regio, die hebben zoveel vragen. Dan kunnen we misschien eens zeggen ze van, ja, dit is er gebeurd en dan kunnen we het misschien een beetje begrijpen. Begrijpen door het helemaal, net, maar misschien een heel iets beetje. Je wilde graag een antwoord op de vraag waarom. Heb je er zelf ook al zo nagedacht en waar kom je dan op uit? Ja, dat denk je voor jezelf wel hoe nee, maar dat is iets, dat ken je haast net in je zin. Ik bedoel maar, want... Ja, het is zo moeilijk. Het is gewoon een jongen of een man met een gezin. En dat is zo moeilijk te begrijpen, de vraag waarom. Dat wil haast net. Je ben je ook in Noordwoord, in het dorp werd Jasper S. dus ook wennet. Hoe goed ken je jou deze vertochten? Nou, ik ken hem net heel goed. Het is een collega-boer, dezelfde leeftijd als mij. Ik bedoel, maar ik ken hem van gezicht en ik weet ook wat voor gezin het is en wat voor boerderij het ze heeft. Maar echt goed ken ik hem net. Maar ik weet waar het is, maar verder zeg ik net. Die verbjustering in het begin, in het dorp van dit ken het. Hoe is het nou in Noordwoord? Ja, het is vrij rustig, het is vrij gelaten. Ik denk ook dat het dorp Noordwoord, ik zit te wachten op deze dag. Het waarom en het verhaal van Jasper. Hoe is het nou met, want Joost zit hier nou als kwaadszoon, als man die trouwd is met de jongste zus van Marianne, maar hoe is het nou met de familie? Ja, het is moeilijk, het is heel emotioneel en je kunt vernemen de spanning wordt opbouwt naar aankomende toonzita. En de ene gaat er weer oors mee om, maar door. Het doet gewoon zeer en alles komt weer voorbij van die 14 jaar alleen. Hoe zorgen de komende dagen voor de rechtszaak ervoor je moet? Ja, nou ja, met het gezin en je werkt doen op het bedrijf. Wij gaan dan in het bedrijf en ik bedoel maar, je doet je dingen op het bedrijf en je denkt dat dat is wel om, maar ja, je moet rustig blijven en vertonen je wordt een spannende dag. Rustig blijven en dat slaagt het? Ja, dat slaagt het wel. Ik bedoel, maar wij in ons gezin kunnen er met al goed op praten. Wilma en ik en de vrouw Ben. En het is eigenlijk vaak het gesprek van de dag aan de etenstafel. En zo hoop je er mijn man er terug te komen en we naar de toekomst staan. Wat wordt er dan zijn aan de etenstafel? Nou, de Ben gaan de vragen van hoe kan dit, hoe kan dat. Daar kan je ook net altijd een antwoord op aan. Dat hebben ze... De laatste 13 jaar zijn er wel meer vragen aan gesteld. Maar wij kunnen er net een antwoord op aan. Dat zal Jasper doen. Maar.